Hoi allemaal, ik ben bij DC Boys en ik heb de voetbalwedstrijd gefilmd van DC Boys tegen Winterswijk, het tweede. En ik ga spelen en een trainer interviewen, ik heb er zin in. Ik ben Matt. Hoi, Timo. Hoi, Javon. Ja, aangenaam. Ja. Hoe gaat het met jullie? Ja, lekker toch? Ja, eindelijk een punt gepakt. We hebben 3 wedstrijden verloren hiervoor. Want dat was een minder. Vandaag 2-0 achter met rust. Dus dan sta je ook wel een beetje te kijken. En je was wel de betere. Maar goed, in de rust hebben we bepaalde dingen gezegd tegen elkaar. En ja, de jongens hebben het opgepakt. Uiteindelijk toch nog een punt gepakt. Ik denk goed, hij pakt 2-0. Ja, klopt ja. Ja, want 2-2 geworden. Ja. Denk je dat er meer in had gezeten voor ons? Of hebben we wel recht op een punt? Ja, ik denk wel meer. Ja, we hadden wel 3 punten verdiend, toch? Ja, ja. Ja, als je kijkt, nu staan wij in de picture, maar de echte strijders, die staan daar, hè? Ja. Jongens, kom eens even bij, even allemaal. Ja, allemaal. Tuurlijk, maar met z'n allen even, joh. Ja, is even leuk, goed voor het interview. Oh, dank je, aardig voor je. Ja, zal ik me even vasthouden? Ja, alsjeblieft. Kijk, geen probleem. Kijk, dit zijn de echte. Oh, wacht even, we staan in de zon. Dus moet je even hier anders komen. Ja. Ja, Jesse, Bram ook, hè. Kom eens even hier. Kijk, dit zijn de echte strijders, hè. Wil je nog wat vragen, iemand? Kut. We hadden een doelman dat eigenlijk geen doelman is. Misschien ook wel leuk. Hoe vond je het gaan? Ja, het mijn eigen ding was prima. Ja, klopt. Nee, maar... Ga even op abonneren. Maar dat zijn de echte strijders. Ja, was spannende wedstrijd. Wat vonden jullie beter gaan? En wat ging er minder? Ik denk dat we de eerste helft heel veel met onszelf bezig waren. En dat hebben we de tweede helft eigenlijk in de mond gezet. Door op onszelf te richten en dat balletje het werk laten doen. Systemisch aangepast en dan zie je, daar komen de 2 goals en heb je eigenlijk recht op meer. Maar goed, ja. Ik denk dat je onderaan de streep blij bent met het punt, zeker gezien met waar we vandaan komen. Wat ik al zei, je verliest 3 wedstrijden hiervoor, je pak je een punt. Ja, op een gegeven moment moet je blij zijn en ook met de achterhoofd, je stond 2-0 achter. Je was wel veel beter, maar ja, je staat al 2-0 achter. Ja. Dus ik denk dat de jongens trots en blij mogen zijn dat ze toch nog met een punt hier weggaan. Ja, klopt. Heel erg bedankt. Wie vonden jullie de man of the match? Ja, dat mag ik misschien niet zeggen, maar ik heb zelf wel heel goed gewisseld. Oh, ja. Ik als trainer, ik heb op een gegeven moment gezegd, jongens, we gaan anders spelen. Poppies op de andere plek. Ja, dat heb je goed gedaan. Ik vond mezelf wel man of the match. Ja. Maar goed, aan de andere kant, hij maakt de aansluitingstreffen. Dus Bram speelde fantastisch. Bram speelde goed. Twan die maakte het uit omdat die penalty. Dus ja, ik denk dat er niet echt eentje de beste was, maar gewoon overall hebben we het allemaal goed gedaan. Ja, klopt. Ja, dat vind ik ook een spannende wedstrijd. Ja. Ja. Ja, heel erg bedankt. Ja, geen probleem. Wil je nog iets kwijt? Abonneer je. Help deze jongen aan de heel veel likes. Hieronder even liken. Duimpje omhoog. Like. En ben je er over 7 mei, als Dierense Boys naar ons toe komt, ben je er dan bij? Misschien wel, ja. Oké. Okay, ja? Ik weet het niet zeker. Krijg je een live interview, mag je in de kleedkamer, mag je filmen, krijg je alles erop en eraan. Oh ja, dankjewel. Doen we dat. Ja. Hey jongens. Bedankt. Esso naar jullie. Wil je nog Esso doen naar iemand? Nee, ik vind het helemaal goed zo. Oh, ja, we gaan met de auto terug. Ik ga je volgen op YouTube.